Ek bij Zielskwallenpeen in Nes gaat het goed. Eigenaar Christophe Meijer kreeg het zo'n 10% meer aanmeldings binnen als vorig jaar. En dat komt net door het mooie waar. Nou, dat begon eigenlijk, hoe we het merken, al in 2017. Toen waren er mensen die bij ons wilden gaan boeken en die we niet konden plaatsen, omdat we al aan het volraken waren. En die mensen die hebben het allemaal aan elkaar doorverteld. Van, nou, bij PN zijn ze snel volgeboekt. Dus dan zie je dat vroeg in het jaar dat de boekingen op gang komen en mensen eerder boeken dan normaal. En dat we ook eerder dit jaar weer volgeboekt waren. Het is echt wel elke dag dat je een aantal keer mensen aan de lijn hebt die vragen: kan ik op zeilcursus komen bij PN? En dat moet je zeggen: nee, dat gaat niet. En dan had je eigenlijk eerder moeten boeken. En dat is een teleurstelling. Dus daar word je eigenlijk niet heel vrolijk van. Ik gie het gerucht te organiseren dat de jongeren het zielen net leuk genoeg meer vinden zoen. De mobiele telefoon en de games zoenen de band binnenhouden. Maar daar willen ze bij de zielskwallen niet van weten. Per dag krijgt de band 3 kwartier wifi, daarna gaat het internet weer uit. En net één die daar ook klaagt. Je kan gewoon hier blijven met je aandacht. Dat je gewoon hier vrienden maakt, dat iedereen hier bij elkaar is. En daar heb je de telefoon eigenlijk niet eens voor nodig. Want ja, oké, 3 kwartier wifi, ja, ik vind het oké, maar ja, 0 minuten wifi vind ik eigenlijk ook wel goed. In het begin hoor je ze klagen van, maar 3 kwartier, mogen echt niet vaker op onze telefoon, wat stom. En dan, dat is alleen de eerste avond en verder hoor je ze er niet meer over.